zitten hier nog een kerk zijn. Ik pak dan wel. Nee, Kees! Ah, nee! Welkom op deze boomplantdag. Op deze hele mooie plek. Aan de Dommel. En als ik het goed begrepen heb, maar misschien dat jij daar nog iets meer over gaat vertellen. Heeft hier onder de Dommel gelopen naar het molenhuis toe. Dat is een prachtige plek. Maar eerst jullie allemaal welkom. Als ik me niet vergis, 71 leerlingen van de Oversteek. Die voor de 26e keer samen met de Natuurwerkgroep bomen planten op het grondgebied van de voormalige gemeente Liemden. Hartstikke fijn. 26 keer. En ik heb het meegemaakt de eerste keer in 89. Zaten we ook in de Molendijk, een stukje terug. Dus deze Molendijk wordt goed beplant door de jeugd van Liemden. Goed. Natuurlijk alle harde werkers van de Natuurwerkgroep. Welkom. Zonder jullie kunnen we deze jaarlijkse boomplantdag niet bemest krijgen. En ik weet dat het nooit een probleem is voor de Natuurwerkgroep om de medewerkers te krijgen. Nou, voor de boomplantdag is het al helemaal geen probleem. Maar dat heeft natuurlijk ook te maken met de stuwende leiding van Bernadette Roestenburg en Karel Hoets. Want ja, als het goed geleid wordt, dan is dat zeker het half werk. In ieder geval bedankt weer voor de organisatie. Zeker ook welkom voor de familie van Giersbergen. We staan op jullie grond. Ik vond het verschrikkelijk toen ik hier de eerste keer kwam dat het zo verrekkelijk kaal was. Dat alle prachtige bomen en struiken weg waren. En ik was erg opgelucht dat wij mee mogen helpen om weer flink groen te krijgen hier aan de oever van de Dommel. Hartstikke fijn dat het mag. En we gaan er met elkaar voor zorgen dat het een lekker, een mooi gebiedje wordt. Ja? Natuurlijk moet ik ook Hein van Dijk bedanken. Hein, we gaan nog dichter bij de plek waar we 26 jaar geleden geplant hebben. Ook weer een leuk stukje aanbrengen, zodat we weer een van de stepping stones voor het natuurgebied, voor de ecologische verbindingszones, gelegd kunnen worden. Fijn, bedankt dat we dat mogen doen. En we gaan er ook voor jou een mooi stukje van maken. Dan hier tegenover, op het gebied van het waterschap, als ik me niet vergis. En Marienke Boog, fijn dat je er bent. Ik weet niet waar je bent. Fijn dat je er bent namens het waterschap. Last but not least gaan we daar nog op het gebied van het Brabants landschap. Vertegenwoordigd vandaag door Karel Voets. Die heeft vaak meer petten op, dus die kan er mee omgaan. Daar gaan we een aantal bijzondere wilgen neerzetten. Namelijk de Liemse wilg. En dat gaan we allemaal met jullie doen. Maar niet voordat namens de gemeente Boksel wethouder Peter van de Wiel hartelijk welkom geheten wordt. Dankjewel. En dan kan ik vervolgens aan jou meteen het woord geven. Ja. Ik ben heel blij dat ik hier weer mag staan voor de vierde keer. Het is blijkbaar toch echt het pareltje van Liemte-Kasteren, want volgens mij sta ik voor de vierde keer in Kasteren dat we de boom Maar gelukkig gaan we weer meer richting Liemte, want we gaan naar de brug over en dan zijn we Kasteren. Ja, Kasteren is ook Liemte. Ja. Maar het is wel ook een heel verschil. Je zult ook nog wel weten van vorig jaar. Want vorig jaar stonden we hier 300 meter verderop. Duifhuis. Daar moet je trouwens kijken. Ja. Ja. Die toren die jullie erachter ons zien. Het prachtige duifhuis in Kasteren. En toen sneeuwde het. Toen we met de Oversteek daar stonden. Nou. En nu staan we hier in een t-shirtje, zie ik verschillende. Prachtig weer. En een prachtige dag. Heel blij dat de Oversteek er weer bij betrokken is. Maar de Oversteek is ook wel een school die heel betrokken is en heel goede dingen doet. En een van de hele goede dingen die de Oversteek doet is om elke keer met een hele grote club mee te doen aan de boomplantdag. Heel groep 8. Fantastisch dat jullie er allemaal bij zijn. En waarom is dat nou ontzettend belangrijk? Omdat wij zijn bijvoorbeeld als gemeente heel erg bezig om te zorgen dat mensen gezonder leven en in een gezonde omgeving leven. De beste manier om gezond te leven is dat je zorgt dat je een mooie groene omgeving hebt. Daar worden mensen het meest blij van, het meest vrolijk van en het meest gezond van. Nou, daar werken wij allemaal aan mee. We zijn heel blij in Boksel dat we in Liemden een hele actieve natuurwerkgroep hebben. Dank dus voor de Natuurwerkgroep voor alle activiteiten die jullie doen.
Heel fijn dat de oversteek hier ook de jeugd bij betrokken wordt. En ik stel voor dat we zo snel mogelijk de hand uit de mouwen gaan steken. Ik heb net kennis mogen maken met 3 meiden die samen met mij het gaan doen. Dus ik zou zeggen, laten we gaan werken. Wil je scherp hebben dan? Ja, ik ga hier. Wat is erbij? Nog even geduld voor jullie echt aan de slag kunnen. Allemaal hartelijk bedankt. We kunnen met een rustig gevoel hierop terugkijken. Hij is wel een heel stuk kleiner geworden, hoorde ik al zeggen. Hij staat goed diep in de grond geworteld. Allemaal hartelijk bedankt voor het planten van de eerste boom. En dan geef ik graag het woord aan Bernadette en aan Karel om de groepen in de groepsindeling bekend te maken. Ja? Even kijken, groep 1, als het goed is heeft jullie juf verteld welke groep dat je zit. Die gaan met Jan en Bert mee. Goedemorgen, we staan hier bij de heer Ad de Kort, voorzitter van de natuurwerkgroep Liemde. Ja, goedemorgen. Kun jij aangeven wat, vertellen wat nou eigenlijk precies de bedoeling is van de Nationale Boomfeestdag en wat je daar eigenlijk mee beoogt? Ja, de Nationale Boomfeestdag is een landelijke organisatie waarin de gemeentes in samenwerking met basisschoolleerlingen op het gebied van de gemeentes bomen gaan planten op kosten van de gemeente en met de inzet van kinderen en volwassenen die dat, zo'n bomenfeestdag willen organiseren. In Liemde doen we daar al 26 jaar mee. Sorry. Dit is dus de 26e keer achter een volgens. En de bedoeling is dat kinderen leren dat, dat de planten geplant kunnen worden. En er zit een project aan op school waardoor de kinderen het belang van bomen en struiken in de natuur leren kennen. Mooi. Dit jaar is het thema kiezen voor bomen. Wat willen jullie dit jaar daarmee benadrukken? Ja, feitelijk niet. Het belangrijkste is dat kinderen leren dat bomen zuurstofbrengers zijn. Die heel erg belangrijk zijn op die manier voor ons allemaal. Voor het hele leven gebeuren op deze planeet. Dat er veel bomen verloren gaan om allerlei redenen. Er wordt dus een project aan vastgekoppeld. En de bomen zorgen ook voor biodiversiteit op alle mogelijke manieren. Waar dan weer planten en dieren ook van kunnen genieten en meegenieten. Wat mij boeit is wat in de toekomst in Boksel en Liemde eigenlijk zou moeten gebeuren nog. Nou, ik moet zeggen dat er in Boksel heel veel gebeurt. We zijn heel blij met de huidige gemeente Boksel, de manier waarop ze met natuur omgaan. En het belangrijke is dat dit soort activiteiten door kunnen gaan. Dat we ondersteund blijven worden door de gemeente voor allerlei projecten die we draaien. Dat gaat hartstikke goed. Als natuurwerkgroep doen we van alles. We zijn verantwoordelijk voor het onderhoud van nog een aantal ecologische verbindingszones. We onderhouden daar de struiken. Veel knotwilligen die we onderhouden jaarlijks. Veel op het grondgebied van de gemeente Boksel. Binnenkort gaan we een contract tekenen dat we dat de komende 10 jaar voor de gemeente gaan doen. En wij dan een vergoeding voor krijgen zodat we materiaal kunnen aanschaffen. Wat er verder moet gebeuren? Ja, natuur moet verder doorontwikkeld worden. We zitten in een prachtig gebied, het Groene Woud. En binnen dat Groene Woud staat Liemde en Boksel heel centraal. En het is erg goed om de verschillende kleinere gebieden goed met elkaar te verbinden. Zodat we één groot ecologische verbindingszone, één groot ecologisch terrein hebben. Ik merk dat jullie heel veel doen. En ik wens jullie daar ontzettend veel succes mee. Het is in ieder geval heel mooi werk en nogmaals bedankt voor dit interview. Ja, dankjewel. We doen het heel graag. We zijn een actieve groep en ik ben blij dat we dat kunnen blijven doen. Dankjewel.
Tot.